Ja, echt mis. Ik had echt wel wat beter verwacht eigenlijk. Smaakt naar karton. Dat onderste laagje. Een soort kartonnetje. Tompoezen zijn echt veel te opgehyped. Ja. Nou, de koning is jarig. 57 jaar. En daarom staan we hier op de Vrijmarkt. Dus, hallo. Hallo. Welkom terug bij Dit is geen podcast. De podcast. Zondag. De podcast nu uitgezocht wordt. Ja, doe nog wat. De podcast, nee, maar doe nu jij. Ja. Ik ben wel waar. Ik ben zo wel. En vandaag zijn we op de Vrijmarkt. Ja. Dus dat. Ik word zo closer hoe wij dit aan het opsteken zijn. We hebben vandaag Pepijn bij ons. Pepijn is ook van de partij. Oh jongens, er zijn overal kruimels neer. Over 10 minuten ongeveer vertrekt hij naar Parijs. Ga je naar Parijs? Ja. Oh, nice. Ja, Disneyland. Oh ja, dat wist ik wel trouwens. Waarom vertrek je nou weer op de verjaardag van de koning? Sorry, spijt. Gewoon dit land ontvluchten. Ja. We zijn vandaag dus op de Vrijmarkt, voor het geval je het niet hebt meegekregen. En ja, we gaan gewoon lekker podcasten. Dus dat. Dit wordt de eerste lopende podcast. Dus als dit misgaat, is het ook meteen een les voor ons. Of niet dan, Joël? Wat vind jij überhaupt van vrije markten? Ik vind Vrijmarkt altijd wel lachen. Ja toch? Een beetje dingetjes kieken. Ja, precies dat. Gewoon kijken. Gewoon even een beetje rondlopen, een beetje rondkijken. Inderdaad. Er zijn altijd wel mensen die leuke dingen wegdoen, zeg maar. Ja, maar ook altijd. Yo, is dat Tupac? Ja, dat is Tupac. Is dat letterlijk Tupac? Dat is Tupac. Dat is echt wel leuk. Maar weet je wat het ook het ding is? Mensen hebben zoveel spullen. Ja, maar goed. Toch? Wij hebben ik heb geen kelder en geen zolder, dus wij hebben de ruimte. Misschien moet je voor ons uitlopen, zeg maar, of vind je dat eng? Durf je dat? Durf je Want in de menigte te lopen? Nu zie je onze rug de hele tijd. En een beetje... Ja, je mag ook een beetje switchen, af en toe erachter, af en toe ervoor. Dat mag je helemaal zelf weten. Ik laat jou in het camerawerk doen vandaag. Ja. Dit is je ontgroening voor Losbox Media. Ontgroening, ja. Kijk, een viool. Ja. Of een Maar het zijn ook vaak een beetje wat... Wacht even, ukulele. What the fuck, wat een kutwoord. Het zijn wel vaak wat oudere dingen of zo, toch? Ja, dat, Kleding, maar dat vind ik juist wel grappig. Kinderdingen. Vaak antiek inderdaad, maar wanneer is iets antiek, zeg maar? Volgens mij als het 100 jaar of ouder 100 jaar oud is. En zeg maar, als het 70 jaar of ouder is het uit grootmoeders tijd. Ja, ja. Volgens mij is dat hoe het werkt. Als dat zo is, dan staat hier nu ja. Zo niet, dan staat hier nee. Ik weet het niet. Nou, er wordt al flink... Er wordt flink gekocht, flink gezopen. Ja, nu al, hallo. Nu dus al? Het is 10 uur 's Oh, ochtends. oké. Wat gebeurt daar? Dit moeten we even zien. Hier doen we even slag van. Hier worden eieren gegooid tegen Trump en Poetin. Dankjewel, hè. Wauw. Oh, daarom zei Rens, de vader van Pepijn, geen eieren gooien. Zou dat hierom zijn? Oh, dat zal het wel zijn, ja. Zou Rens hiervan afweten? Is Rens de organisator hiervan? Van, nou ja. Oké, ik vind het wel leuk. Oké, let's loop door. Let's loop gaan door. we zo of gaan we zo? Stem nu in de comments. Die kan dus nog wat rustiger, zeg maar. Oké, dan gaan we deze kant op. Ja. Nee, goed, Joël, gisteren toen wij aan het videobellen waren, Ja. toen zei jij dat je een of ander gek nieuws had. Ik heb heel veel nieuws, zeg maar. Oké. Maar ik weet eigenlijk niet meer wat, want ik heb echt best wel veel verteld, zeg maar. Nee, maar je was van, ik ga dit niet vertellen, want dan blijft dat lekker vers voor morgen. Oh ja. Zoals sommigen misschien wel weten, ik doe examen. En meestal is het wel zo gewoon dat je op je laatste schooldag een examenstunt doet. Nou, dat hadden wij dus ook gedaan. Ten eerste, ik had nooit echt gedacht van, dat ik een examenstunt zou doen. Want ik vind dat altijd wel een beetje zo van, moet je dat weer zelf opruimen. En ik vond me het type er niet echt van. Maar toen werd ik opeens gewoon in een Snapchat groep toegevoegd. Zo van, Joël, je doet gewoon mee. Dus ik dacht, nou ja, fuck it. Het idee was, we gingen dus gewoon eigenlijk gewoon overnachten op school. Er lopen mensen achter. Het regent opeens, wat ziek. We gingen dus eigenlijk gewoon op school overnachten. En dan gewoon de hele school overhoop halen. Maar ja, dat lukte opeens. Dat lukte nog wel. Maar het ding was, er kwam ook
wat drank misschien wel een beetje in het spel. En wat... Ja, dus die ding. En dat was zo leuk. Want ja, het was eigenlijk helemaal niet zo leuk. Want we waren eigenlijk iemand kwijt. Oh nee. We waren iemand kwijt. Even kijken, ik ga zijn naam niet noemen, maar we zullen even een leuke naam... Bart. Bart, Patrick, wat willen we? Bart. Bart. We noemen hem Bart. Bart. Bart was opeens kwijt. Bart was buiten met wat vrienden. Lekker bezig. En opeens lag Bart op de grond. Oh nee. Bart lag op de grond. Hij was niet meer op deze aarde, zeg maar. fuck. Nee. Hij was... wat schijnt... Bart had een jointje gedaan. Oh. Voor het eerst. Oh Bart. Op zijn examenstunt had hij voor Bart. het eerst een jointje gedaan. Ja. En voor sommige mensen is dat best wel heftig, zeg maar, voor de eerste keer. En iedereen dacht, wat is er aan de hand? Iedereen was... Wat is er met Bart? Bart was dus echt niet oké, zeg maar. Bart dacht echt dat hij dood ging of zo. What happened to Bart? Later natuurlijk op sprak. Maar het was zo. Hij was helemaal misselijk, zei hij. En hij lag gewoon letterlijk 3 uur knocked, zeg maar. Letterlijk gewoon op de grond. Letterlijk gewoon in de aula, zie je het al voor je. Ligt Bart zo op de grond helemaal gewoon bijkomen. Want hij moest echt gewoon bijkomen of zo. Ik weet niet wat hij had. Maar... Ik ben een beetje aan het giechelen op hoe Pepijn aan het lopen is. Moeilijk, hè? ja, doe maar niet gewoon. Ja, Pepijn, jij bent wel de eerste gast die zeg maar 2 keer achter elkaar terugkomt. 2 keer achter elkaar, maar... Maar, in ander nieuws, dit is even een spoiler voor de volgende, er komt nog een gast terug. Oh ja. Volgende aflevering is er nog een gast terug. En waarom? Redemption. It's Geronimo. It's Jerome. Jerome. Dus bij deze is dat een spoiler. Dit is geen spoiler. Wij hebben zo'n marketingnaam bedacht. Hè? Dit is geen alles. Alles is het geen, weet je wel? We zijn ook een beetje bezig met dit is geen merch, hè? Misschien is dat wel iets. Dit is geen Ja, pen, dit is geen pet, dit is geen... er is een sample onderweg Ja. van dit is geen merch en dit is geen pet. Ja, weet je, het is meer gewoon voor onszelf, maar ja. Ja. Mocht de vraag enorm zijn, dan doen wie we een weet. limited edition giveaway. Wil jij nou geen dit is geen merch t-shirt of zo? Lijkt jou dat helemaal geweldig? Nou, laat het dan even weten, zou ik zeggen. Ja, precies. Wij lijkt Let het ons us wel know leuk. in de comments. Laat maar weten. Ik voel me zo'n fucking vlogger nu, hè. Zou ik nog even door het verhaal sorry. afmaken? Nou, dus Bart was helemaal dood, zeg maar. Hij was ook helemaal misselijk en zo. Dus ja, natuurlijk. Wij dachten, oké, is dit een moment dat we 112 moeten bellen, zeg maar? Is het zo erg? Ja. Maar we zaten wel een beetje in ons achter. Hey, als we dat doen, kan het hele feestje misschien wel niet doorgaan, zeg maar. Want ja, Hè, als de politie erbij komt en dat minderjarig ze en erachter zo. komen dat minderjarigen inderdaad gewoon ik zie Roblox, shit hebben gedaan. Ik zie Roblox giftcard. Dan ja, wat moet je dan? Dus we hebben het uiteindelijk niet gedaan. Gewoon sorry Bart. Bart heeft het trouwens wel overleefd. Nice. Dus daar doen we het voor. Inderdaad. Hij had gewoon 3 uur later werd hij wakker of zo. Hij lag gewoon zo op een tafel, zeg maar. Ja. Maar het gaat weer goed met Bart. Maar weer Bart goed zei met wel Bart. zo persoonlijk, Joël doet niet. Joël, Joël. ik heb het voor jullie geprobeerd, zeg maar. Stap er vanaf. Ja. Doe het niet nu het nog kan. Ja. Hij vond het heftig. Maar blijkbaar is dat ook wel gewoon... Ja, maar vooral als je het de eerste keer doet, hè. Want dit is, ja, weet je doet iets wat ja. niet per se Maar hij was ook fantastisch nog voor je gebaren lichaam aan is. toe. Hij was zo van... Maar hij kon ook niet meer praten, zei hij. Dat is wel heftig, man. En Dan hij vraag was ik me wel verlamd af. of zo. Dus het was best wel heftig inderdaad. Damn. En ja, uiteindelijk is wel alles goed gekomen. Maar we hebben ook nog wat shotjes gedaan. Moet kunnen. Ik weet niet. U vraagt, ik zoek en ik vind. Het vloggen? Kijk, zou ik eens voordoen? Oh, hij zit nog om jouw nek. Pepijn onnodig, doe je. Het is echt heel moeilijk Ik zie mezelf niet. achteruit te filmen. Maar Wacht, ik snap het wel inderdaad. Echt een esso naar, hoe heet het, Enzo Knol en Gio die dit gewoon Ja, maar die hebben toch ook gewoon dagelijks zo'n doen. standaard erop? Nee, die houden hem gewoon zo vast. Voor zo'n week aan. Echt waar? God damn. Maar het is inderdaad best zwaar, dat moet ik toegeven. Deze GoPro, ik heb me zo vermoeid hoor. Trouwens goed, dus ik jullie nog achter te filmen van voor is echt te moeilijk. Ja, nee, dat is prima. Of ik wij pak lopen gewoon voor wel achteruit. wat Ja, dan shots. zien jullie onze ruggen maar, jullie genieten er maar van, zeg Ja, maar. precies. Ja. Even weer. Jullie kunnen nu toch niks meer zeggen hoor. Ja. Nee, maar goed, we lopen op de Vrijmarkt, het is Koningsdag.
Wat vind jij? Dit is misschien lekker heftig meteen wat vind je van het Koningshuis? Ja, hier hebben we het gisteren al een beetje over gehad. Ja. Wel, ik weet wel, oké, ik denk dat we ons aan het Jij omdraaien hebt al komen, uitgesproken weet je mening. wel. Gooi hem. Ik heb een uitgesproken mening. Ja, nee. Volgens mij is de enige reden waarom wij in Nederland een koningshuis hebben, de enige reden is omdat we ons dan nog steeds een koninkrijk kunnen noemen. Weet je, dat is, volgens mij is dat zo. Ja. Want verder doen die niet heel veel. Geef een want keer weer op. Ja, we kunnen wel even kijken. We kunnen wel even spinzen. Zullen we even spinzen? We kunnen wel een beetje kijken, ja. Everywhere you look. Kijk, hier staat allemaal... Joel, weet je wat dit is? Nee, ik zou het niet weten. Dit is een tape recorder. Tape recorder. Dat is een plaatspeler, die ken je wel. Ja, die heb ik zelf ook. Nee, mijn mams die vertelt altijd zeg maar, over de tijd dat ze, zeg maar, dan had ze zo'n stereotoren. Dus daar zat dan plaatspeler, cassettebandjes, dat soort dingen zaten er allemaal in. En als er dan iets op de radio kwam, dan moest ze dat opnemen. Want ja, je had nog geen Spotify sowieso. Ja. Dat is wel ziek. Ja. Cool. Ik vind dat je op vrijmarkten altijd echt de leukste dingen vindt. Ja. Ik koop altijd wel wat, zeg maar. Ik heb volgens mij ook gewoon een prima microfoon hier wel eens gehaald. Ik weet niet meer wat ik allemaal op... Wat ik vooral altijd veel op vrijmarkten kocht was nerfgeweren. Nerfgeweren. Maar ben je ook dan meestal op zoek naar iets of ga je gewoon... Ik zie wel mijn neus mij naartoe leidt. En gewoon, ja, precies. Gewoon mondje open en laufen. En het is meestal niet heel duur hier En of zo. afdingen. Oh ja, maar als je kijkt 1 euro, 3 euro. Soms heb je van die dingen die zijn dan nieuw, zeg maar een tientje. En dan vragen mensen daar 7 euro voor. En dan gaat het gewoon mee. 5, 4, 3. En dan is die van 6 en dan is het 5. Ja. 5,50. Oké, is goed. Altijd een beetje, maar dat is ook leuk. Ik vind dat afdingen het juist leuk maakt. Ik en mijn vader deden dit vroeger ook nog wel eens. Dan gingen we hem gewoon, dat was op de Donderweg, gingen we daar ook gewoon staan. En dat, ik vond het echt gewoon leuk of zo. Want dan ging je 's ochtends vroeg al, toen het nog donker was, ging je dan dat kraampje opbouwen. En dan ging je al die spullen daar zo neerzetten. Afdingen laat mij dan, altijd extra Nederlands voelen. En dan was het echt gewoon een soort winkeltje altijd. En ik ging dan altijd nog tekeningen maken, zeg maar. Mensen worden herkend. Pepijn wordt herkend. Hallo, dat zijn wij. Ja, je wordt alweer herkend. We worden gewoon herkend. We zijn op dit moment een aflevering van de podcast aan het opnemen. Dus. Dankjewel. Ziek. Kinderen voor kinderen. Ik heb echt gewoon album 1 tot en met 17 op LP gewoon. Dat is echt... Wat zei je? Geen idee wat ze allemaal tegen mij zijn. Dat weet Ja, ik die niet. kleine Ik woont bij verstond jullie om de hoek, Pepijn. zei ze. Het is ook nog succes. Cheez-It? Wauw. Joel, ik heb nu al medelijden met jou als je hier shorts van moet gaan maken. Ja, Holy shit, dankjewel. Joel. Ik weet niet hoe ik dit Ik ga heb doen. soms wel eens medelijden met je, maar bij deze... Die vlog van Quensley was ook wel heftig hoor. Welke vlog van Quensley? Die video van Quensley, die podcast. Oh ja. Daar ja. was ik ook wel echt naar de, hoe ga ik dit doen? Ja, maar ik had dat ook met de editor. Toen had ik echt zoiets van, waar begin ik? Hoe ga ik dit, zeg maar, krijgen tot één soort van samenhangend geheel? Ja, precies die. Een melodica. Zo'n blaaspianootje. Die zijn Jij wel hebt leuk. die toch? Ik heb die, ja. Lachen. Wauw. Lachen. Nee, we hadden het nog over het Koningshuis, ongeveer 10 minuten geleden. Ja. Ja, nee, weet je, ik vind het sowieso een beetje sneu Waar voor zit die jouw mensen. mic eigenlijk? Hier. Oh. Ik vind het een beetje sneu voor die mensen. Maar die mensen, zo'n Willem-Alexander en zo, Ja. die zitten dus zeg maar gewoon dag in dag uit zitten die binnen, tenzij dat de samenleving ze nodig heeft. Ja. Dat vind ik gewoon een beetje Wat sneu. doen ze inderdaad nou de hele dag? Ja, die zitten Volgens dan mij de hele... doen ze wel gewoon wetten goedkeuren, zeg maar. Of ja, een volgens handtekening volgens zetten. mij moet Willem alleen een handtekening zetten. Want zeg maar. wetten maken, dat doen ze al sinds 1848 niet meer. Is dat serieus? Ja, dat is serieus. Oké. Dat moet ik weten voor mijn examen. Dus ja, een beetje stof herhalen is altijd goed. In 1848 de nieuwe grondwet van Thorbecke. Oké. Ja, staatsinrichting. Hoor. Ik vind dat best wel interessant. Mr. Geschiedenis. Oh, ik sta een 8 voor geschiedenis, ja. Lekker bezig. Geschiedenis, dat ligt mij wel. Dat ligt mij wel. Word je historicus? Nee. Maar ik word ben wat minder podcaster. goed met de talen of zo. Ik ben echt meer van die leervakken, zeg maar. Ik heb dat als ik het leuk vind. Ja. Ik vind bijvoorbeeld leren over de Tweede Wereldoorlog vind ik heel leuk. Ja, toch? We zijn echt te afgeleid vandaag, maar dat komt misschien ook door de plek waar we zijn. Ja. Het Koningshuis. Het Koningshuis. Maar die zitten wel dag in dag uit zitten die in zo'n paleis. Ja. Ja, en dan zit je daar. Dan zit je daar inderdaad. Tenzij dat de samenleving je nodig heeft,
staat er zeg maar de hele tijd een beveiliger bij je deur. Voor het Dat geval lijkt me iemand... vervelend. Je hebt Ja. gewoon geen privéleven meer. Je hebt letterlijk geen privéleven. Ja, alleen in je huis zelf misschien. Maar als je altijd gewoon ook als je met vrienden wilt afspreken of zo, altijd is er iemand bij. En nou zitten veel van de prinsessen natuurlijk in het buitenland. Kijk Ja, die dat is lamp. wel zo Kijk inderdaad. die lamp, Joël. Dat vind ik Dat leuk. is echt een leuke lamp. Die vind ik leuk. Het is een Canon. Mooi hè? Ja, het is een leuk lampje. Ja. Defcon, Een lampje, ja. Defcon Origineel? gelezerd metaal, RVS allemaal. Ja. Nergens te Dream kopen, Village, Intense en Thunderdome. Gaaf. Thunderdome. Deze gaat op de muziek mee. Oh, deze vind ik ook leuk. Dus is er echt zo'n... Ja, dat is een filmcamera. Oeh, Die werkt. die werkt zelf. Ja, die werkt zelfs. Ja. Hoi Pepijn. Heb jij nog iets interessants Ja. meegekregen? Ja. Heb jij nog iets Er interessants gaat nog te vertellen? filmen of zoiets. Kijk, Ja. cassettes. We gaan Oppenheimer reshooten. Zullen we gewoon Leuk, man. gewoon weglopen van een afstandje? Ja, gaan zeker. filmen? Lekker antiek. Doen we het voor. Oh, ik denk je gaat nog... Nee, ik heb geen geld. We stonden zeg maar op het punt om weg te lopen. Ja, ik vind het helemaal geweldig. Ja, ik weet het. We komen nog terug. Thunderdome, Defcon, wat zijn dat? Het zijn Hardcore Festival. Nice. Dat was wel leuk, ja. Ik vind het altijd leuk als mensen zeg maar zo dingen proberen te verkopen. Ja, toch? Maar je moet dat is echt gewoon een kan je kunst. nergens anders vinden? Kan je nergens anders vinden? Ja, die ja. Ja. Ja, dit is gewoon... Ja, van alles en nog wat. Ik ben Dit gewoon vind aan ik het ook dansen wel en niemand ziek. filmt mij. Dit vind ik leuk. Een beetje architectuur. Je mist de beste Pepijn. You're missing the good shit. Ja, wat oké, maar dan... Ja, is goed. Komt ie. Gaan we samen dansen? Ik wil niet dansen op voel me zo video. gay nu, hè? Ja. Waar gaan we naartoe? Welke kant op? Nee, onderbelicht is hier alsnog Osiris petje. Het is echt goed. Nice. Pepijn, je bent een goede videograaf. Ik ben trots op je. Videophotographer. Video. Wat zei je? Ja man. Ik heb hem ook van echt een geweldig persoon. Ik leen hem ook echt van een Dit geweldig petje, persoon. deze is van mijn vader. Ja, binnenkort komt daar een nieuw petje voor in de plaats, jongen. Ja. Ja, Ja. ze zeggen dat die 6 mei binnenkomt. Ze zeggen. Dus dat is pas na bevrijdingsdag. Dat Oké. is maandag, ja. Monday. Dan vind ik wel dat we een aflevering moeten opnemen met de petjes op. Of ja, ik met het t-shirt en jij met het petje. Dat klopt. Ik vind het nog steeds wel fucking genius dat er op de achterkant staat: dit is geen merch met een QR-code naar de YouTube-pagina. Ja, dat wil je toch? Als het dan zomer is en ik ben in Barcelona. Oh, wat vind je van dat Spaanse esje trouwens? Mijn vader die is daar echt groot fan van toen wij in Valencia waren. Iedereen was van Ik vind dat ook Valencia. wel, nice. En mijn paps was van Valencia. Valencia. Ik doe die ook wel een beetje. Gewoon doen alsof je Spaans bent. Ja, weet je, mijn vader was er echt heilig van overtuigd en ik geloof hem ook en ik support je pap. Alleen ik hoorde het zelf niet zo als ik Spanjaarden hoorde praten, zeg maar. Ik hoorde nou niet per se, zeg maar, mensen echt zeggen Valencia, Valencia. Barcelona. Barcelona. Hola. Hola, ¿cómo estás? Die Como- zeg maar. Como estás? ¿Cómo estás? Oh, ik had dit. Dat? Ja, man. Zo'n Dit was mijn jeugd. sketch. Ja, man. Ja, ik had zo'n kleinere vroeger. Maar ik had vroeger alles. Ja. Ja, ik weet niet hoe dat met heet magneten gewoon, of zo. dat heet gewoon een whiteboard. Ja. Nee. Ja, Oh, ik weet niet hoe dat werkt, maar een ja. whiteboard. Ik heb misschien wel een zielig verhaal. Hebben we zin in een zielig verhaal? Ik heb heel erg veel zin in een zielig Ik moest verhaal. gisteren met Chico naar de dokter. Oh ja, Chico. Chico het konijntje. Het was zo, Romy, mijn geliefde zuster, die had Chico vast ergens deze week. En toen besloot Chico zo van, hé, laten we gewoon uit jouw handen springen. En dan gewoon op de bank, zeg maar. En dan gewoon niet goed landen, zeg maar. Piepte die toen die landde? Dat weet ik niet, ik was er niet bij. Oh, oké. Want dan weet je dat het foute boel Maar is. konijnen kunnen wel piepen inderdaad, maar dat Als die heb ik bang zelf, zijn, dan gaan die piepen. zelf nog nooit gehoord. Hoor je ook konijnenfluisteraar? Maar het ding was, Chico had toen zijn achterpootje de hele tijd omhoog. Dus die was zo op 3 pootjes aan het huppelen. En dat was een beetje, ja, zielig. Een beetje verontrustend. Dus we waren zo, oké, gaan we het gewoon afwachten. Misschien dat het goed komt.
Maar hij was toch al een paar dagen op dat ene pootje aan het lopen. En toen dachten we wel, misschien is het dan wel gewoon een idee om wel gewoon, zeg maar, naar die dierenarts te gaan en gewoon toch even kijken van wat er nou precies de hand is. Kijk toch. En toen was het wel zo van, we kunnen hem... Ja, nou, het was meer zo van, oké, waar was ik? Ik was afgeleid. Oké, we gingen met Chico naar de huisarts, naar de dierendokter, Ja. dieren shit. Ja. Nou, dus wij komen eraan. Dus ook zo leuk, dan zeggen ze, dan roepen ze ook wat je Chico, zeg maar. Gewoon, Ja. Dat vind ik wel leuk. Gewoon, ja, dat vind ik wel cute of zo. Chico het konijn. Chico het konijn. Ja, en toen stonden wij zo op. En toen gingen we dus helemaal daar naartoe. Nou, niet helemaal. Nou, wij liepen daar dus naartoe. Maar is het pootje gebroken? Nou, Cut to the chase. die vrouw ging dus helemaal voelen. Die herkende mij ook trouwens van video's. Dus dat Niet was wel waar. leuk. Jawel. Het gaat echt hard, jongens. Ze worden echt steeds vaker Maar herkend. wat zei ze dan? Hé, jij maakt toch video's? Zei ja, dat klopt. Ja, leuk. Nou, dus wij geven dat beest zo. Die vrouw gaat zo helemaal voelen aan Chico's been. Die rekt hem helemaal uit zo. Oeh. Gaat zo helemaal. Dat zag er echt een beetje zielig uit. Zeg maar, ja, je weet. Dat is wel sneu. Die ging echt gewoon voelen en helemaal kneden gewoon aan zijn been. En je zag gewoon aan Chico dat hij dat niet fijn vond, zeg maar. Dat zag je echt wel. Die snap ik ergens wel. Het was echt zo... Je dacht, wat doet ze nou? Blijkbaar. Ze zei, oh ja, pootje zit uit de kom. Doe maar even terug in. Niet. Jawel. Gewoon. Ja, dus even zo... Echt, ze was zo aan het voelen, zeg maar. En zo... Hop. Heeft hem gewoon terug in de kom gedaan. En Chico is oké. Ja, Chico is oké. En toen liep hij weer, zeg maar. Hij kreeg wel pijnstillers verder, zeg maar. Dat snap ik wel. Dat Dus, doet best pijn volgens mij. Dat doet blijkbaar best wel zeer, dus hij zit nu een week aan de pijnstillers, maar dan moet je zo'n spuit in zijn bek duwen en dan moet je dat opchappen. Gezellig. Wat vind jij van zoiets, dat je gewoon moet betalen om naar de wc te gaan? Ja, weet je, Voor de eerste levensbehoefte moet je opeens nu voor... we moeten toch ook betalen om te eten? Ja, maar ik vind dit wel... Nee, ik snap het ergens wel, want het moet natuurlijk wel schoongehouden worden. En ik snap Ja. dat mensen dat niet gratis doen. Oké. Ik vind het altijd zo een beetje dubbel, zeg maar. Van, Ik snap je wel. Nee, maar ik ben laatst. hallo, ik moet pissen en dan moet ik er ook nog eens voor betalen, zeg maar. Ja, oké. Dat vind ik gewoon een beetje... We hadden het even, je zei dat stukje herkennen. Ik ben laatst ook herkend. Ja? Ja, ik was gewoon in de stad. Ik was met iemand schoenen aan het kopen. Want voor bevrijdingsdag. En op een gegeven moment zo... we waren zo af aan het rekenen. Er staat zo'n meid achter de kassa zo... Hé, ik ken jou ergens van. Maak jij een podcast? Ik zo, ja, dat doe ik. Maar het was van, ik ken jou ergens van. Ik zo, dat kan, ik ben overal. Ja. Oké. Ozai kan je van alles kennen. Die doet echt alles, hè, die jongen. Ik ben overal, altijd. Daar doen we het voor, hè. Precies. Everything. Wat zouden mensen van ons vinden dat wij hier zo met een camera... Ik weet het niet, ik heb wel al een lopen? paar rare blikken gekregen, zeg maar. Toch een beetje een side-eye, zo van, hey. Zullen we hier links? Ja, Nu zijn volgens we mij nog staat ook niet het laatste stukje vrijmarkt. Dan hebben Ja, we maar alles we hebben gehad. gewoon alles gehad. Is het dan ook gewoon klaar? Ja, ik vind het wel. Is het laatste stukje vrijmarkt en dan zijn we klaar? Waar is Het onze ding- camera? Oh, onze cameraman loopt achter ons. Het ding is ook zo, we hebben geprobeerd om nog een gast te krijgen. Azizi, maar die heeft zeg maar, die kon niet. Ja, love naar Azizi, kom snel een keer in de podcast. Oh, hier is ook nog een stukje vrijmarkt. Oh joh, we zijn er nog niet. We zijn er nog niet. Nee, maar ik vind het altijd wel leuk om met gasten te zitten. Ja toch? Weet je, dan dat is toch... Gaan we eerst de parkeerplaats op of gaan we eerst Ja, we rechts? gaan hier. Gaan we op de parkeerplaats Dit is op? echt die traditionele, gewoon op een Echt matje. de op een- kofferbakmarkt. Ben je wel eens bij de kofferbakmarkt in Roggel geweest? Nee, Oké, daar zitten echt mensen die... gewoon dat op is een echt kleedje. zo'n gewoon- gigantisch veld en mensen gooien gewoon letterlijk een kofferbak open. En dat is het. Wauw. Nee, maar ik vind sowieso, ik vind de rommelmarkten echt leuk. Ja. Je vindt dat soms echt van die... Kijk, die crocantes, die zijn echt... Crocantes, ja, crocantes ja. zijn echt geweldig. Ja, maar in Ik vind Italië ook. Dat is echt Ik vind het leuk dat je er gewoon van die random shit vindt. Weet je wel? Je kan gewoon ergens lopen en je vindt echt gewoon een jam voor 50 cent. Ja, Van die mensen die dan zeg maar zo'n hele dingen gaan scouten om dat zeg maar door te verkopen. Maar het is ook goed leuk om zoiets gewoon achter dat... Wat zou je dan liever gewoon willen lopen of zou je dan ook iets verkopen? Ik vind... Oké, nice. Ja goed. Ja? Waarom ga jij opeens shit vragen? Hallo. Dit is geen podcast, Pepijn. Back for... Dit is geen Pepijn.
Oeh, die vind ik ook wel leuk. Maar we hebben sowieso nog wel een paar spannende gasten op de lijst staan. Oh my god. It's not pep Yo, talk. ik heb onze eerste spin-off gevonden. Dit is geen pep talk. Wauw. Dat is gewoon, zeg maar, dat is onze eerste spin-off. We zijn bezig met een soort van spin-off. Podcast Cinematic Universe. Dit is geen ghost hunting, spoilers. Nee. Dit is geen Cinematic Universe. Dit is geen Cinematic Universe. Ja. Weet je wat ik wel... Ik vind... Oh, dan moet je, als hij op een half uur zit, dan doet hij dat. Dan moet je even opnieuw beginnen. Ja. Yes. Everything in its right place. Kunst en kitsch, dat vind ik wel leuk om te kijken. Tussen kunst en kitsch, ja. Ja, Daar dat wil ik vind ik echt altijd wel nog een keer aan interessant. meedoen. Maar heb jij iets waardevols, zodat je denkt Ik van, heb hé, een keer van dat mijn- zou best wel geld waard kunnen zijn, zeg maar. Van mijn tante uit Tolen heb ik een soort van katten hoe heet dat, theekan gekregen. Dus het armpje is dan het tuitje Ja? en het kopje is de deksel, zeg maar. En dat heb ik eens een keer opgezocht en het schijnt dat die serviesmaker, die is in 18 nog wat, is die opgerold. Dus dat wil zeggen dat dat ding sowieso al 100 jaar oud is. Ja, ja. We zijn terug. We pakten even een 2 minuten pauze omdat onze cameraman Pepijn die besloot even pauze te nemen. Dus dat. Goed. Ik weet niet meer waar we het over hadden. Nee, van alles en nog wat. zeg Over maar. alles hadden we het, ja. Over alles. Over alles. Weet je wat ik echt eng vind? Ik zie daar toevallig een ding. Weet je wat? Ik vind clowns echt eng. Nee, man. Clowns zijn leuk. Wat Wat is er, Pep? na die horror-clown periode. Bro is out of the menu. Bro is out of focus. Wat is dit? Epic shot. Epic shot, oké, Epic daar doe ik shot. het voor. Nee, na die hele horrorclown rage van, wat is dat, 2016 of zo. Ja? Toen heb ik al echt een soort van, Die heb ik niet Angst. meegemaakt, man. ja, Pepijn was toen 6, Ja, daarom. besef. Dat was niet goed. Nu gaan we nog spelletjes. Joh. Maar ik was eigenlijk stil te vallen, hè? Ja, je hebt hier niet echt vinyls of zo platen. Nou, ik heb er wel een paar gezien, maar dat zal vooral van die Nederlandse Maar vorige slagers week waren we wel op een platenmarkt met Kijk, z'n een drieën. projector. Maar ja, we zijn allemaal duur, zeg maar. Ja, maar oké, dat was ook allemaal echt nog sealed en zo. Dan kan je er ook gewoon veel meer voor vragen. Ja. Joh. Het is me allemaal Maar ganz toch gek. ben je verder een Koningsdagvierder. Want wat is er eigenlijk traditie? Ja, dit. Tom Dit. Cruise eten. We hebben eigenlijk alles al een beetje gedaan. Weet je, op King's Koningsdag. Day Fest van 538. Oh ja. De vlag uithangen. De vlag uithangen. Hebben wij niet gedaan overigens. We hebben wel een vlag. Ik moet heb die nu mee, maar mijn vader belde me net zo boos op, waar is de vlag? Ja, die heb ik. Dus helaas. Oké, wat is dit? Hold up. Oh, die vind ik wel leuk. Waarom zou je dit wegdoen? Dit is toch geweldig? Joel, nu heb je al gezegd hè? Nee. Ik vind het klinkt lachen. We moeten al onze drieën zo elkaar vasthouden. In de outro. Hammen. We gaan even terug. We gaan terug naar af. Terug naar Dan af. hebben we gewoon een volledig rondje gedaan. Net zoals onze podcast, nooit full circle. No full circle, nee. Er zit geen verhaallijn in, het is onlogisch wat er Ga jij gebeurt. nog verder wat leuks doen in de vakantie? Wat zei je? Ga jij nog wat leuks doen in de vakantie? Niet per se, Want ik het heb is niet echt natuurlijk plannen. Oh nee, want je hebt MBO, dat is anders of zo. Ik heb 1 week vakantie. 1 week maar. Ja? Oh, we kunnen ook. Oh, we kunnen ook gewoon een shortcut pakken. Shirt. Ja, Shortcut. Nee, ik heb niet per se plannen in de vakantie. ja, wij gaan nog met Jeroen mooi nog filmpjes maken met Jeroen. Met Jerome en dan gaan we ook podcasten met Jerome. Ja. Hebben we verder nog plannen? Ja, jij gaat nog met Mark Rutte zitten. Ja, klopt. Ik ben uitgenodigd voor het Nationaal Comité van het Bevrijdingsfestival. Ik niet. Sorry man. Ik niet. Ik had kunnen winnen, maar ik had niet het goede nummer Ik geraden. gokte het nummer eerst. Skill issue. Ja, het was zo echt zo verdeeld dat we moesten loten, zeg maar. En, Ik hoorde Chain van Fleetwood Mac. Shout-out naar Roelof en Brendan, Hey, want kijk zij eens. zeiden 6 en het was het nummer 6. Hey, Het is jouw moeder. die ken ik. Hallo. Een leuk veel te klein hoedje heb je op. Ja, die heb ik van Pepijn. Kleine hoed? Een tikkeltje te klein. Anne? Wat vind jij van Koningsdag? Druk. Dit is mijn moeder trouwens. Wat vind jij van Koningsdag? Ik vind het wel gezellig. Ja, en vertel, wat maakt het gezellig?
allemaal die leuke mensen met oranje hoedjes op hun Hij heeft het over mij. Je bent ook de enige met een oranje hoedje. Dat is het ding. Ik heb even per ongeluk een oranje trui. Jullie zien het niet, maar ik vind het koud, dus ik heb mijn jas aan. Nice. Wil jij de outro doen van de podcast? Wat moet ik zeggen dan? De outro is dankjewel voor het aanhoren, kijken en luisteren. Of dankjewel voor het kijken, luisteren en aanhoren van ons gezeik. Dan kan je gewoon een beetje iets sketten van... vond je het niet leuk, dan heb je pech. Dan moet je maar gewoon de volgende keer weer kijken. En dan zeggen Joël en ik... Hallo, ik ben dankjewel niet voor het kijken, houdoe. volgende keer beter. Wel naar de camera kijken alsjeblieft. Dat was het dan. Dankjewel voor het kijken, aanhoren. Dankjewel voor het luisteren, kijken en aanhoren van ons gezeik. Ik denk dat dit echt de meest chaotische aflevering tot nu toe was. Wie idee was het? Mijn idee. Dit was jouw idee. Maar het was wel jouw idee om dan gewoon rond te lopen. Dat Ik dacht, is we waar. gaan dan ergens staan. Dit was zeg een maar. team effort. Dus Ja. dankjewel voor het kijken, luisteren, aanhoren van ons gezeik. En dan, weet je, verder heb ik niet meer veel te zeggen. Nee. Dus ja, houdoe. Houdoe. Oh, dat is nieuw. Dat is nieuw inderdaad. Oké. Hij is ook gewoon weg.